Uist, ilan big ans na helingen in year de galpe. Ha me geer moeilijke leeddeunje vurig aan en neusje vaat. Ha daar gaan een ieder vriend in Nederland, galak eis beerle. Hier Shellian vrie eis traaien ha adol zo'n wieltjen in Nederland. She skol lienekluch en een aarskol in Nederland, eis haschen zo'n tank a horse de mislewak teacher PE aan zijn skol. Ha mislewak moor an unje suurhollig a horshechet zo'n teik a horse de roikri uist aan een athletics. Ha wie een saas aan een club athletics zo'n immetig bliene, eis teik a horse de gimme scholar eis een torster fall of gechied moor zo'n varpischen. I came to Used 25 years ago. We set the club up about 23 and a half years ago. We're in our 24th year. Cross country seemed the easiest sport because we had the equipment. What do you enjoy the most? Standing out in the cold and the rain, hassling people when they don't turn up to training and I've turned up. I don't know. People having success. Achieving things. Wanneer han chillen gema immelach gaan jullie hurrit de gursten akin. Hoshi shaw le oikri a rui traaien uist eis gemoren saas aan een cross country. Ha een bein athletics gema servachal, eis sang gemoor salion operskanjel a ha mislewak irigiano. Ha sin je rui uur ein, eis ha sin a torsbarach kormen jan oikri trainig, geharrig aan een droch hietje. Ha ui voorrekken. Ha je begal paar chans de club show zo'n Blienigen, as hij genitaal on the kleine ha. Tar trainer really. Has je normaal zo dagrap sa chafkin. Hamas la uren en 3 trap so is lang skutja. Hij follow from gechimor kutja zo'n trips is through the machine zo'n farklish en in Yarnish is Glasgow so hij kan een torsje maak uit more geheen zo'n ook een klein show so. Ha sinje zo'n tang a horse de Wislewak lee oikri uist fat zo'n een oper a haie de jano zo'n athletics a horse ge ire aarst aan een uist.